Ja, beste carnavalisten, welkom bij de optocht van Doonder. We hebben gisteravond een prachtige leeggestoet hier gehad. Daarna een heel rampentemp in de gasterie, de Dobbelstein, met John Tana en met van Lieshout en Arts. Het was allemaal super gezellig. We gaan de gezelligheid nu weer vervolmaken met de optocht van Doonder. Veel plezier gewenst. En de optocht van Doonder wordt voorafgegangen door Schutterij Sint-Michael. En het is een van de 9 schutterieën die dit jaar het OLS gaat organiseren. Hier in ons eigen Doonder, op het grondgebied van Doonder. Er zit ook Zeevier Rijnen, een van de grote karttrekkers, ook achter het OLS hier in Doenraden. Dit is een wagen, dat moet een beetje het oude Egypte voorstellen. Ik heb van de jongens begrepen dat het ook wel te maken met de woningnood die op dit moment toch een beetje heerst. En die zijn natuurlijk prachtig mooi verkleed, die groep. Maar de wagen is, zo heb ik me laten vertellen, in 2,5 week opgebouwd. Heb ik gisteren ook metgedaan, volgens mij een lichtgestoet en een lampjes te zien. Dat effect is misschien nog wat minder, maar de wagen is wel heel erg mooi. En uiteraard de groep zelf ook. En dan zeg ik wel eens, ja, bij de jeugd de toekomst. De toekomst ligt zeker ook hier in Doonder, want we hebben een hele hoop jeugdigen die hebben samengepakt. Er zijn ook een aantal leden van de Ridderbende, de jeugdraad van de pedaalridders hier, de vastelandsvereniging. En die hebben een weigelke gebouwd, maar die zijn vooral met veel vertier in deze optocht bezig. En dat zit voor een beetje in het oude Egypte. En nu gaan we naar de jungle. We komen uit de jungle en gaan los met vastelavond. Ja, we hebben zoals gezegd in Beekdalen het OLS. Volgens mij heeft de buurt Warbeningstraat en Beelmingstraat zich toch al verdig voor gemaakt. Vereren onze burgerkoning. Een groep die eigenlijk ieder jaar metloopt. Ieder jaar met een nieuw ludiek thema. En nu onze lekkere schutter Doonder lopen ze met om te refereren aan het OLS. En dan hebben we een viertal dames. Die noemen zich de Diva's. En de gemeente Beekdalen geeft subsidie op geveltuintjes. Dat zijn tuintjes die ze aanbrengen aan de gevel, die het straatbeeld een beetje opvrolijken. En deze dames hebben een prijs gewonnen voor de beste geveltuintjes, wat ze dan ook heel graag willen uitbeelden. En deze groep heeft prachtige kostuums. En die hebben gisteren ook als zodanig metgelopen in de leegjesstoet hier in Doonder. En dat was natuurlijk gisteren een prachtig mooi effect met die verlichting die aan de zijkant schijnt. Het was echt fantastisch. Maar ja, uiteraard vandaag is het effect van het leeg misschien gaat minder. Maar de kostuums zijn daarom zeker niet minder. Heel erg mooi. Het is prachtig mooi weer. Zo'n weer moet ik zeker een keer hebben. En ze brengen het nog het zonder in deze optocht. Deze dames en heren die maken sowieso heel veel spas, lopen ook zeker optocht met. En hebben het thema Barbie, dat zult je wel zien, hè? Dat neem ik aan. Maar ze hebben ook gewoon de Barbie, zo moet je het zien. Dus het thema Barbie. En dit is ook een groep. En dat is eigenlijk een groep ouders met heel veel jeugd. Dat is natuurlijk fantastisch om te zien. En ze houden de vastelavond in Doonder bloeiend. En dat zuist ze heel gewoon in deze groep. Dat zuist ze gewoon in de wagen. Het is één en al pracht en praat. Het is één en al fleur wat dat betreft. Ja, en dan komt daar onze grote prins Frank ten Eerste met zijn gevolg, met zijn raad, met zijn adjudanten. Het is geweldig wie Frank metdeed als prins. Hij is niet alleen hier in Doonder heel sterk aanwezig. Hij is bij alle carnavalsactiviteiten die in de regio te vinden zijn. Hij geeft er volledig voor. Dus daar zit er enorm groots op. En daarmee heeft Frank ook deze prachtige optocht verdiend in dit schitterende weer op deze fantastische manier in een fantastisch mooi dorp. Prins Frank ten Eerste, Allah. Ja, en daar met Prins Frank in het verschiet zijn we aan het einde van deze mooie optocht gekomen. We hopen dat je nog een hele schone vastelavond hebt. Maak er zeker nog het van. Wellicht zien we ons 7 juli hier bij het OLS, hier in Doonder. En voor nu zou ik zeggen, Allah en maak er nog heel schoon dag van. Dankjewel.